Dit is een siepel zoals er wijzen moet, gezond. En dit is een siepel waar dus die ontasting van kaprot is. Tjerk Nagel, de directeur van het bedrijf, werkt al 24 jaar in de siepels. Kaprot is voor hem dan ik net onbekend. Kaprot is een infectie in siepels die van boven erin komt en die dat midden te manifesteert. Om een lang verhaal kort te maken, die kaprot die maakt het in principe verrottert die siepel helemaal van binnenuit. Het verheerlijke daarvan is je shirt bijna net. De laatste jaren hier gouders last van de verrottingsziekte in zijn siepels. Maar zo slim als dit hier had er nog net mooi maken. Nou, van de partijen die ik jongen, die ik verwerk en die ik kocht, is ongeveer 50% in meer of mindere mate een ontasting. Dat de meeste siepels nou net broekbaar binnen, is vanzelfs net goed voor het bedrijf. Ja, we hebben natuurlijk ook mooi te maken, je verliezen omzet, maar ja, je hebt natuurlijk ook reputatieskeden. Je presenteert je als een leverancier van een zo'n product, een gezond product, daar kan ik gewoon maar werken en dat komt door en dat blijkt net zo te wijzen. Nagel denkt dat de siepels gevoeliger worden binnen voor infecties, toch te volle stress en daardoor nog kaprot krijgen hebben. Maar hoe kan een siepel nou stress krijgen en hoe voorkom je dat van hier? Toch te volle water in liquiditeit, te wierd. Dan staat er dus op longen, dan staat er de groen in en dan krijg je zo'n soort vocht. Genetisch kan je dat net verwerken. Of een te hoge temperatuur of een te lage temperatuur. Dat zijn allerlei factoren die stress veroorzaken. Waar je er rond kunnen is proberen die stressfactoren zo vol mogelijk te beperken. Dus je moet siepels shitty en dan maak je vanuit gaan. Dan worden we net eens een keer 80 ton per hectare, maar we nemen genoeg om een 60. Dan krijg je al een hele hoge groeibeeld. Dan krijg je al een hele hoge verwachting.